Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Золотое солнце, ветер спилен на тополя. Вот оно. Надо же было такому случиться. Долго не падала сбитая птица и отточила. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie bij mij een gast op de tafel. Hij is artistiek directeur van Arcadia en ik ken hem persoonlijk van festivals als Welcome to the Village, Explore the North en nog volle meer uit de muziek. Maar zijn cv is ontzettend lang, dus die ga ik nou net vallen ergens. Misschien kunnen we het er nog wel even nog hebben. Ik ben in ieder geval blij dat hij er is. Sjoerd Boortsma, welkom. Hey. Ja, hoe is het? Ja, best. Ik heb vakantie. Dat moet lekker weer. Het is heerlijk. Het was een lang en leuk en pittig jaar. En nu is het even tijd voor alle andere leuke dingen van het leven. Heerlijk. Ja, want alles wat Arcadia weer natuurlijk precies in de Simmelvakantie Ja. was. Hè? Dat is, Klopt. hoe maken ze dat soort weken mei? Is dat gewoon van evenement naar evenement en in de vijfde versnelling? Of? Ja. Ja, die vijfde versnelling die begint eigenlijk al een jaar van tevoren. En daar blijf je in. En dat is wel, je moet dat wel echt, ja, hoe zeg je dat? Je moet niet denken dat je het na de opening gehad hebt. Je moet het echt maar tot een aantal maanden na de opening. Want zeker als je er ook nog samen met een paar mensen voor verantwoordelijk bent, moet je ook nog afrekenen en evalueren. En daar moet je je soort van op focussen. En ik zie het heel vaak bij jonge mensen. Die dan komen zo'n groot evenement in en die focussen zich helemaal op dat het gaat beginnen. En dan begint het, dan gaat de poort open en dan vallen ze neer. Ja. Dat snap ik heel goed. En dan mag het nog even. En dan moet je nog even. Ja, precies. Ja. Nou ja, in ieder geval 100 dagen. Ja, dat was wel heel leuk. Ja, we hebben echt heel veel gedaan weer. En het was ook heel mooi hoeveel mensen daaraan meegedaan hebben. En hoe na corona, want daar hebben we het natuurlijk over, in mei Friesland weer open ging. En mooie dingen te beleven waren. Ja, dat was prachtig. Nou ja, en de grote blikvanger weer natuurlijk het Bosk. Ja. Gigantisch succes. Ja, groot succes. Ik denk in alle opzichten. Hè, die man pro de aandacht krijgen, er is hoe discussieerd. Heel veel, ja. En dat weer de bedoeling eigenlijk een Ja. beetje. Hè, zet mensen in ieder geval ontdenken. Ja. Ja, we willen heel graag met de projecten van Arcadia mensen inderdaad aan het nadenken zetten. Of aan het handelen ook wel zetten. Hè? En kunst is heel mooi daarvoor. Omdat kunstenaars dingen zo beeldend kunnen maken dat je het gaat voelen. En als je het voelt, ja, dan kun je er ook over na gaan denken. Dus de kunst zit vaak een beetje voor het denken aan. En dat wandelende bos, ja, je kwam daar binnen en je voelde gelijk waar het om ging. En daarna ontstond het gesprek. Dat is heel mooi. Hoe is dat idee ontstaan? Vaak begint het met één idee en dan maak je de peer hinkstapsprong en dan komt het ergens uit. Of wie het vrijwel gauw al duidelijk van nee, wij zetten daar hoeveel het bij hem in te kwijt? Het waren 1200 bomen van tegen de 6-7 meter. Ja. En ook nog 15.000 kleintjes van 2 meter. Ja, want ik zit al met die aantal. Ja. Maar begon het ik met zo'n aantal? Of Nee, het begon... er zijn meerdere beginnen van zo'n project. Maar een van de beginnen was bijvoorbeeld dat ik was bij de gemeente Leeuwarden in gesprek. Ik zei, nou jongens, we willen graag weer een groot project doen. Een beetje als opvolger van de Reuzen van 2018. En toen vroeg ik aan ze van, goh, wat gaan jullie de komende jaren qua grote dingen doen? Dus waar gaat er een schop in de grond? Want als er ergens een schop in de grond gaat, dan ontstaat er ook energie. Hè? Dan worden de dingen vloeibaar en mogelijk. En een van de dingen waar zij mee kwamen was dat de gemeente heel veel bomen moest gaan planten. De komende 10 jaar. Die gingen ze ook al kopen. En ik was daarover in gesprek met Joop Mulder. Is niet meer onder ons helaas. Ik zei, Joop, dit is een lijstje en daar stonden die bomen onder andere op. Kun je daar wat mee? Wil je daar eens over nadenken? Oh, zei Joop, dat vind ik wel mooi. Dus Joop ging daarover nadenken. En Joop had heel veel tijdens Oerol in het verleden al met Bruno Doelens gewerkt. Hele mooie projecten op het strand gemaakt van de Schelling.
En Bruno bedacht toen die bomen, die zouden ook wel een stukje kunnen wandelen. Nou ja, en zo associeer je door en voor je het weet... en dan komen er ook heel veel mensen bij, want dan wordt het een gezamenlijk proces. Ja, maar dat eerste stapje, daar gaat het om. Ja, dat waren Joop en Bruno echt. Dus Ja. een aantal bij hem in een bak Ja. en we gaan ermee lopen. En dan Ja. vervolgens kist het invullen waarheen en hoe groot. En, Ja. maar dat is het, hè? Dat is eigenlijk het. is het een heel liets idee. Het is dat is vaak met heel goede ideeën. Ja. Je kan ze heel simpel uitleggen. Ja, En dan zie je mensen kijken. Oh, what the fuck? Dat kan helemaal niet. En daar hebben we natuurlijk ook wel even wakker van gelegen. Een aantal, meerdere nachten. Dat je denkt, oh, gaat dat goed komen? Gaan ze niet dood? Vinden we wel genoeg vrijwilligers? Ja. Ja, en dat ze dan denken, dan krijgt de honing nog goed in. Hè, van, Ja, in een bedenken kan. Ja, er zit risico aan. Ja, maar het gaat er ook een beetje over... Als je niet de onmogelijke dingen probeert te doen... dan ga je nooit iets in beweging krijgen. En zo'n idee is zo onmogelijk. Ik heb altijd nog een beetje in de aanloop van het project... aan dat televisieprogramma van vroeger gedacht van Angela Groothuizen. Weet je nog? De Uitdaging heette dat. Ja. En dan ging Angela Groothuizen... ik weet niet, dat ging geloof ik ook over huizen inrichten... voor mensen die het niet zo breed hadden. En dan ging ze op pad om dat allemaal voor elkaar te krijgen voor die mensen. En die hadden dan een prachtig mooi huis aan het einde. Nou, dat was dit natuurlijk op een andere manier ook een beetje. Het idee was zo absurd... dat iedereen zei... Nou, wat een geweldig idee, we gaan helpen. Nou, en zo kwam van het een het ander. En dan zie je dat het onmogelijke best wel mogelijk is. En dat is natuurlijk ook een van de boodschappen van het project. Ja. In zijn essentie eigenlijk een heel liets idee. Ja, Hoe complex wordt het uiteindelijk? heel complex. Vrijwilligers, vergunningen, gemeente, Ja, provincie, alles. cultuur, Ja. inhoud, Ja. kunstners. Ja, Nou, media. Ja, allemaal maar op. ja, heel complex. Het is een heel complex project. En we hebben ook 2,5 jaar aan voorbereid. En alleen al 4.500 vrijwilligersshifts zitten erin. En die moeten allemaal gepland worden en gevonden worden en dan gedaan worden. En ik denk, je weet hoe ingewikkeld het is in de gemeente Leeuwarden met vergunningen. Nou, dat is ingewikkeld. Dit was niet 1 vergunning. Ik denk dat dit wel 11 vergunningen waren. Dus het waren eigenlijk denk ik 11 evenementen. Want elke week stond hij op een ander plein stil. Dus orenvergunning. orenvergunning. Maar ook wegwezen aan het einde van die vergunning. Want dan is die vergunning afgelopen. Dus dan moeten we ook door. Nee, het was een militaire operatie achter de schermen. Maar dat moet je niet zien. Nee, Dat moet je niet zien. maar we zijn er altijd wel nieuwsgierig naar. En het is dus te doen nog steeds. Ja, dit was te doen. Ja. Dit was te doen. Maar ook alleen omdat de gemeente Leeuwarden wij dit samen met de gemeente Leeuwarden ook helemaal gedaan hebben. En het is natuurlijk niet in een Natura 2000 gebied, maar gewoon midden in de stad. Dat scheelt natuurlijk al enorm. Maar de gemeente Leeuwarden is echt... ik denk dat er weinig gemeentes in Nederland zijn die dit kunnen. Er zijn er heel veel geweest. Allemaal komen kijken. Hoe de fuck is dit mogelijk in Nederland? En wat gebeurt daar in Friesland? Dat is mooi. Hoe dubbel is het dan op dit stuit? Dus is er net mee bij. Het gewraksel van Welcome to the Ja, Village. ja, Dat heeft verschillend wennen, trokjes. Ja, dat doet me wel pijn. Ik kan me heel goed voorstellen. Ja. Even los van die historie. Er komt straks nog wel even hoe dingen die studeren hast en opzetten hast. Maar dat hele verhaal van Welcome to the Village strand echt weer bij een gemeente. Echt weer vergunningen. Ja. En daar pakt het verkeerd uit. Ja, je ziet het in heel Nederland nu. Hè. De samenleving wordt heel complex. En, Ja, dit is wel meer een landelijke verhaal ja. dan een louter verhaal. ja, maar Leeuwarden loopt op een negatieve manier wel voorop met dit verhaal. Ja. Maar het is echt een landelijk verhaal. Nederland loopt vast in regelgeving en ook wel in een land wordt druk en vol. Er zijn heel veel verschillende belangen. We zijn op een verkeerde manier ook omgegaan met onze natuur en onze omgeving. Dat hebben we niet goed in regels en in wetten gevangen. Ja, en nu zie je ook dat de rechter uitspraken doet over CO2 en over uitstoot. En dus komen gemeentes ook in de knoei met dit soort wetgeving. De omgevingswet waar iedereen het al 10 jaar over heeft, is er nog steeds niet. Dus het juridische kader waar ze het dan over hebben om samenleven mogelijk te maken, noem ik het dan maar. Dus ook om festivals te hebben, is niet goed ingericht. En daardoor is het heel moeilijk om het te doen. En dat is, vind ik, met name heel pijnlijk voor een hele grote jonge generatie aan Leeuwarders en Friezen. Die samen met allerlei kunstenaars, organisaties, maar ook met allerlei maatschappelijke organisaties, mensen die soms dak- en thuisloos zijn of in de dagbesteding zitten, samen een heel mooi festival maken. En die kunnen zich nu niet uiten. Er is geen plek voor ze. En dat vind ik het ergste eigenlijk. Dat er een groep hele jonge mensen die heel graag hier wil blijven
in Friesland wil blijven, eigenlijk niet een plek heeft om zich te uiten. En het is toch eigenlijk bizar dat zo'n project als het Bosk kost die 2 jaar, het waren een heel jaar. Ja, Dat slaagt het uiteindelijk wel. ja, En tussen aanstekens, want niks is meer simpel, maar een simpel festival. Dat we het al 40 jaar, 50 jaar kennen. ja. 3 podia, een bar en eaterij. Even een heel simpel steltje. Dat krijgen we dus net meer voor elkaar. Nee, behalve als je het dus in de stad organiseert. Want daar is het natuurlijk afgelopen jaar wel gelukt. Ja, Maar ook daar moesten ze al halverwege, geloof ik, met een podium stoppen, een buitenpodium stoppen. Ja, dat is heel lastig. Wij hebben met het Bosk dus ook geen herrie gemaakt. We hebben 2 avonden gehad, hadden we allemaal percussionisten op het Zeiland staan. Nou, dat was al gedoe toen kwam de gemeente ook gelijk alweer met de microfoontjes en de decibels. En dat was ook al kiele. En dat was akoestisch. Dat was nog niet eens versterkt. Ja, dat is lastig. ja, het eindigt, ik zou bijna zeggen, we eindigt het, maar het eindigt nooit natuurlijk. Het gaat altijd weer terug en er zullen altijd mogelijkheden wijzen voor dingen. Maar het wordt wel, van mijn gevoel, maar ik ben even een leek nou, het wordt steeds benauwder. Ja, het wordt benauwder, hè? Dat gevoel heb ik ook. Benauwdheid, het wordt benauwder. Want toen ben je nog bestuurder. Nou, ik ben niet de bestuurder, maar het is gewoon een bestuurlijke functie eigenlijk. Hè? Met een creatieve directeur. Maar Ja. Doe maar eens bosje en dat dingen kennen. Ja. En haalbaar binnen. Ja, daar kijken we wel dus altijd naar. Kan dat wel? Ja, nee, want Als als... dingen dacht, ik al ingewikkelder zo langzamerhand. Ja, het is een complexe operatie. Dat is zo, ja. Ja, nee, dat is... toen wij 11 jaar geleden begonnen met Welcome to the Village op de Groene Ster. Dat was dus in 2012. Toen begonnen we daar. Ik weet nog dat we met onze poten in de drek stonden daar. Om te denken van hier gaan we een festival houden. Ja, toen kon eigenlijk alles wel. En de gemeente dacht ook, nou, dit gaan we gewoon doen. Nou, die tijd is voorbij. Dat is niet meer. Maar ja, toch zijn we met z'n allen, door de burger, de ambtenaar, de creatief directeur, festival-eigenaar, Ja. weet ik veel, ergens toch een wij vinden, maten. Ja. Of ja, Nee, dat moet ook, want anders... wij leidt oplossing. Nou, de oplossing ligt in elkaar wat gunnen, Ja. sowieso. Hè? Want het gaat bij de Groene Ster ook echt over maar een aantal mensen, helemaal niet zoveel, die er gewoon geen zin in hebben. En ook de natuurwetgeving aangrijpen om de stilte af te dwingen. En dat is nu een hele operatie geworden. Dus het gaat over elkaar wat gunnen. En met name ook jonge mensen wat gunnen. We leven in een land die ook enorm aan het vergrijzen is. Dus dat wordt steeds moeilijker. Mensen willen dan graag rust om zich heen. Dat is mooi, dat snap ik ook heel goed. Maar ja, dat is heel benauwend voor jonge mensen. Dus dat is heel belangrijk. Ja, en die regelgeving moet op orde komen. Dus we moeten andere keuzes met elkaar maken. En die keuzes zijn we enorm lang voor ons aan het uitschuiven. Ook met de kabinetten die we de afgelopen 10 jaar hebben gehad. Het oor rommelt en rots. Ja, dan wordt gewoon alleen maar korte termijn gekeken. Compromisje, uitstellen, rapportje, Ja. commissie er weer doorheen. Eerst weer even een onderzoekje doen, Ja. weer rekken. Ja, werkt niet. De Dutch Street. Nou, inderdaad, ja. Zoals oor de grens. Ja hoor. Toch de Belgen, de Duitsers, de Zwitsers het oors. Nou, de Belgen hebben weer hele andere problemen. Ja, maar maar, ja. Nou, hoe oostelijker en zuidelijker je komt in Europa, hoe makkelijker dingen wel worden. Dat Zelfs is, met Europese regels dus. ja, zelfs met Europese regels. Dat is ook zo. Een Maar kwestie van interpretatie. nee, het is ook een kwestie van een klein land met heel veel mensen. Dus we leven met z'n allen echt wel op een vierkante meter. We zijn een van de meest dichtstbevolkte landen ter wereld. Daar heeft het ook mee te maken. Bij een hele hoge standaard. Hè? Ja, precies. Een enorm verwachtingspatroon naar Ja. regels en oerheid. Hè? Ja, en weinig vertrouwen in elkaar. We rekenen elkaar overal op af. Ja, dat helpt ook niet echt. Opgehoord met afzeiken. Precies. Zodat het een mooi motto Ja, hè? stop met zeiken. Ja. Gaan we het moois maken met elkaar. Nou, bijvoorbeeld muziek. Ja, goeie. Ja, nou, ja, laten we toch maar even een eerste plaat hadden die we draaiden. Want ik had die de horrorvraag gesteld. Toen elke Ja. Ja, want ik weet het. Op het Sienplaat is nog een horrorvraag. Maar goed, ze mij 4 platen uitzieken, mijn gasten. En Sjoerd had dat ik niet in. We kwamen uit bij Short Paris. Ja, band uit Sint-Petersburg. Ik dacht, ik neem een Russische plaat mee. Ik vond het mooi om mij te hiepen. Maar Ja, lekker, lekker hoe stevig. dubbel was het haar? Ja, precies. Ja. Ja, er is natuurlijk van alles te doen over wel of niet Russische artiesten op podia en Ja, ik dergelijke. draaien gewoon, Hè? en dan Ja, zullen we- ja, precies. Dit is een band die zelf zich in de Russische avant-garde, in de Russische underground zich beweegt. Het is een band, echt, ga vooral clips van ze bekijken. Die zijn echt waanzinnig. Het is een band ook die middels haar muziek ook echt een heel kritische noot laat horen over het Rusland van vandaag.
Dat doen ze niet op een hele uitgesproken, expliciete manier. Het is geen punkband in die zin dat ze zich heel direct uiten. Maar dat doen ze eigenlijk in hun beelden en in hun beeldspraken. Het zijn eigenlijk fabels, zou je kunnen zeggen. Hè? Heel kritisch op het systeem, maar ze zijn er niet op te vangen. In Rusland is het heel moeilijk op dit moment voor onafhankelijke kunstenaars. Zat zien je 15 neer de bak in. Ja, met gemak hoor. Ja. En dan wordt er regelmatig, Als je het overleeft, hè? als je het overleeft, regelmatig is er ook weer haast een razzia onder muzikanten en kunstenaars. Maar vanwege hele onduidelijke redenen mensen worden opgepakt. En deze band spreekt zich heel erg uit middels beelden en beeldtaal in hun nummers over de stand van zaken in Rusland op dit moment. En dan gaat het bijvoorbeeld over armoede of immigratie of over bang zijn. En dat doen ze op een heel mooie manier. En we hebben ze op Welcome to the Village gehad. Ik denk een jaar of 7, 8 geleden. Een hele goede live band. Echt een hele strakke goede live band. Ja, ik vind het gewoon een hele goede band. Het moet gewoon gehoord worden. Ja. Bist u West? Rusland? Nee, ik stond aan de grens van Sint-Petersburg. Toevallig 3 jaar geleden, vlak voor corona. En ik wilde wel heel graag een keer naartoe. Maar ik ben er nooit geweest. Ja, Ja, ik zou zeggen ooit nog eens. Maar ja ooit nog eens. Nou, dat kan nu wel even duren, ja, ik denk denk ik. het ook wel, ja. We draaien op het begin van dit programma en we beginnen toch met muziek. Dan leven we voort maar naar het Friestalige game van Zea. Ja. Arnold de Boer. Ja. Moet gewoon een intrigerende artiest, vind ik hem. Wat het met taal, wat het met cultuur combineert. Eigenlijk ouderwetse rockmuziek, met wereldmuziek, Met de braasband van zijn vader uit Makkum. Ja, ik vind het een van de meest... Een aantal culturen bij elkaar held is hij het wel. Ja, ik vind Arnold de Boer een van de spannendste, misschien wel de spannendste muzikant van Friesland. Ja. En al heel lang ook. Ja. Het is muzikaal heel goed. Zijn invloeden komen uit de hele wereld. Maar zijn wortels zijn Fries. En dat hoor je ook. En de manier waarop hij werkt, de attitude die hij heeft in samenwerken, in hoe belangrijk kunst en cultuur zijn, zeg maar. Ja, wat hij uitdraagt daarmee, ja, ik vind dit echt... Hij heeft een hele mooie plaat gemaakt afgelopen jaar. En ik dacht, daar kies ik een nummer van uit die niet op die plaat staat. Want dit is deze opname heeft hij met ik geloof een Franse muzikant gemaakt, een clarinetist. Terwijl hij in Zuid-Frankrijk op tour was. Ik dacht, die vind ik eigenlijk nog mooier. En hij laat heel erg horen waar hij ook heel erg voor staat. Voor die samenwerkingen. Voor die culturen die elkaar altijd ontmoeten. Wer wiest doch? Wer hast West? Wat hast du? Wer siehst du? Ik weet het kwijt. Onmiskenbaar Zea Arnold de Boer, de Friese Muttens. Hij werkt al jaren in Amsterdam. Hij is vaak te vinden in Friesland. Op dit staat ik met het Seert Brunja. Een prachtig project trouwens bij de bejaardenhuizen Del. Als er meer van weet, was luister even de podcast met Seert Brunja op YouTube of op Spotify. Want ik kan lezen een uren met hem der oehan. Wij draaien het weer. Waarom, komma. En dat is omdat het op het lijstje stiert van mijn gast van YouTube, Botsma, creative director van Arcadia. Een van de mensen die toch even denken, wat is dat Arcadia? Wat is het eigenlijk? Want is het een onderdeel van een provincie? Is het een losstaande stichting? Wat is de organisatie Arcadia eigenlijk? Een stichting. Een eigen organisatie. Volledig Helemaal onafhankelijk. Ja, helemaal onafhankelijk. In je subsidiestroom? Nee joh, heel veel. Overal en nergens vandaan. Maar de belangrijkste zijn de provincie Friesland en de gemeente Leeuwarden. Ja, logisch. Maar ons geld dat komt vanuit de culturele hoofdstad wij. Ja, komt uit de culturele hoofdstad. Maar ook veel landelijk geld halen we binnen. Ook heel veel bedrijfsleven sponsort mee. Daar zijn we heel blij mee en heel dankbaar voor. Europa ook. Dus het komt echt overal vandaan. En dat is ook een beetje onze missie. Hè? Geld van buiten halen om hier mooie dingen van te doen. Ja, dat klinkt behoorlijk trouwens. Ja, nou ja, ook heel belangrijk. Ja. Want we komen ook in een tijd dat creativiteit steeds belangrijker wordt. Nou, daar moet je ook in investeren. Ja. En de nijliddenskip natuurlijk van de culturele hoofdstad. Is die lijn in op in? Of zeg je hem, nee, dit zit echt wel weer op zichzelf? Staat op zichzelf. We hebben echt geprobeerd iets nieuws te maken met Arcadia. Dus niet door te lopen naar de culturele haatstad. We willen niet meer een soort van een porseleinkast hebben waarin alles heel moet blijven. We gaan iets nieuws maken, hebben we gezegd. En dat is Arcadia geworden. Volgens de oude Grieken was Arcadia het gedroomde land van melk en honing. Een soort van mooie, ongerepte natuur. De wereld voordat er mensen er waren. Ja. Een plek om altijd naar te willen streven.
En dat doen we eigenlijk ook allemaal met elkaar. Hè. We streven allemaal op onze eigen manier naar Arcadia. En daar hebben we allemaal mooie namen voor bedacht. Allemaal prachtige verhalen om naar te handelen. En sommige vind je in de Bijbel, andere in de Koran. Er zijn ook hele foute dictators geweest in de jaren 40 die noemden dat het Derde Rijk. Dus er zijn heel veel interpretaties van wat het paradijs of wat Arcadia is. Maar als je de krant openslaat, de eerste pagina's, dan zie je eigenlijk dat we allemaal elkaar bediscussiëren en soms de tent uitvechten en in gesprek zijn over in welke omgeving willen we eigenlijk met elkaar wonen. Nou, daar gaat Arcadia over. En wij nodigen kunstenaars uit en cultuurmakers en Friezen om zich daarover uit te spreken. Want we geloven dat een samenleving die met elkaar goede keuzes maakt, daar is kunst en cultuur heel belangrijk bij. Omdat het je creatief maakt, omdat het je anders doet kijken, omdat het gevoelens onder woorden brengt, omdat het bij elkaar brengt. Nou, dat is gewoon belangrijk. Als ik ben op die LinkedIn-pagina's, dan is dat een enorme lijst van ik zei al in het begin van het programma, we kunnen het net al nemen, maar van de Popfabriek, van Welcome to the Village, Explore the Noord, et cetera, et cetera. Was toen nodig bij Arcadia en die rol als artistiek directeur. En met name het proces was dus organiseren. Maar dat gaat het denk ik ook. Ja. Is dat... Waar staat u tot droomt? Is dit die ideale job? Ja, ergens wel. Ik heb geen opleiding afgemaakt. Dus ik heb nooit een droom gehad van wat ik wilde worden per Dat is se. op Lauwers College zitten. Heel lang ben ik leraar geschiedenis geweest op Lauwers College. Ja, dat was ook prachtig. Dat is ook een mooi vak. Dan mag je over geschiedenis vertellen. Ja. Nou, heerlijk is dat. Verhalen, hè? Broekstad nog product in deze functie. Ja. Het besef van hoe wie het. Ja, nou, als je niet weet waar je vandaan komt, dan weet je ook niet waar je naartoe gaat, hè? Ja, dat is wel... Wat weten over de geschiedenis is wel heel erg belangrijk, ja. Absoluut. Maar ook, ik heb met heel veel plezier op het VMBO les gegeven altijd. En daar leerde ik heel erg om moeilijke dingen op een makkelijke manier soms te vertellen. Nou, dat komt ook veel terug. Dus hoe maak je in complexe zaken... Hoe kun je daar een verhaal van maken? Nou, dat is Bosk eigenlijk ook. Hè? Dat is een heel complex verhaal. Namelijk de vergroening van de wereld. En de uitstoot die we hebben. En de bossenstrategieën die er vanuit Europa is. Hoe maken we dat nou invoelbaar en op een beleefbare manier tot gespreksonderwerp? Want wat is toen bij Arcadia in deze functie op dezelfde manier tot de ankels... Met ankels in de organisatie trekken als vergelijk bij mij Welcome to the Village? Of bist u toch meer vergader-tiger worden? Goeie vraag. Ik ben wel iets meer een vergadertijger geworden, denk ik. Ja, het is wel wat, ja, omdat het veel groter is ook. Dat bedoel ik, de schaal is groter. De schaal is veel groter. Welcome to the Village is zelfs bij wijze van spreken zelf de hekken nog del. Ja, dat is nu niet meer zo. Maar als het jacht doen of iets besjost. Maar ja, nee, dat sowieso, ja. Ik doe het meestal uit dan. Zeg maar, iemand anders neemt dan altijd aan. Nog steeds trouwens, want mijn collega Imi, met wie ik het samen doe, is meestal net iets eerder dan ik. En ik ga altijd later weg, dat nog wel. Maar vind ik ook belangrijk, dat je er als eerste en als laatste bent. Maar past hij dit? Ja, ik vind het heel leuk. Het is titellijk en ik wil hem wel eens weer rond naar de basis? In het leven weet je het nooit. Ergens heb ik ook wel het gevoel van... bij die culturele hoofdstadbeweging ben ik natuurlijk in 2011 betrokken geraakt. Dan die bidbooks meegeschreven. Dus altijd ook gezegd, culturele hoofdstad is niet het eindstation. Hè. Het gaat erom dat we het voortbrengen. Nou, met Arcadia hebben we dat denk ik nu ook een eerste keer gedaan en bewezen. Dus natuurlijk denk ik wel na van, wat komt hierna eigenlijk? Maar... ik heb het ook heel erg naar mijn zin. Het is heel leuk. Ja, Leeds-groepje denk ik. Eigenlijk de kern van Arcadia. Ja, de kern van Arcadia. Nou, dat is toch wel 10, 15 mensen hoor. En dat wordt, ik denk dat we er bijna 100 hadden tijdens Arcadia. Wordt wel groot. Ja. Maar we schalen op en dan weer terug. Ja, zo gaat dat in de evenementen. Is het heel provinciaal of toch nog van jou het beest? Nee, het is heel provinciaal. Bosk heeft natuurlijk heel veel aandacht gekregen. Ja, hè? Dus dat zie je dan natuurlijk heel erg. Maar we zijn met heel veel projecten door de provincie heen geweest. Dus het is wel heel provinciaal. En met kunstenaars ook en makers vanuit heel Nederland en Europa ook weer. Dus we halen het overal vandaan. Ja, en vooral die mengvorm, denk ik. Hè? Van net alleen de Fries, net alleen de landelijk, maar alles maar toch ook wel herinneren. Hij kan ook boeteloze producties erbij nutsen. Ook. Producenten. Ja, en dat vind ik ook zo mooi aan het liedje dat we hiervoor luisterden van Zea. Hè? Dat we cultuur elkaar laten ontmoeten. Een cultuur die alleen maar geconserveerd wordt onder de stolp, die gaat stinken. Dus het is belangrijk dat we ook het Fries in aanraking brengen met andere culturen en andere verhalen en andere manieren van zijn, samen zijn. Dat is mooi. Gaat het leven. Want
Stiet die hele freestyle wereld genoeg op de door te bonken? Hoe zit dat eigenlijk? Oh, die staan altijd wel op de deur te Ja, bonken. hè? Ja. Ja, nou, Nee, maar dat wil wel eens zijn, je bent te beskieden. Je bent je beter verkepen. Met mij wel eens wat scherper allereer. Misschien wel wat te braaf allereer. Nou ja. Ah, jeetje, dat is een goede vraag. Er is niet één freestylige wereld in de eerste Nee, plaats, hè? dat snap ik. En er is ik net in je Ja. oordeel voor. Nee. Ben ik net zozeer op in je one-liner. Nee. Maar dat gevoel wordt wel eens. Ja. En omdat mijn Arcadia nog steeds wel vanuit alle hoeken. Maar Ja. ik concurreren met misschien wel heel assertieve. Ja, ook wel. En er zijn altijd mensen met een mening en dat is ook helemaal prima. Ja, dat is hartstikke goed zo. Hartstikke goed zelfs. Maar nee, voor ons is die Friese taal ook heel belangrijk. Juist in de kunstprojecten. Hè. Dus we hebben samen met City of Literature een prachtige project mogen presenteren van Uitgesteld Geluk. 100 verhalen door 100 schrijvers uit de hele wereld over uitgesteld geluk. Over wat het paradijs betekent. Voorgelezen in 100 tuinen in Friesland, door de hele provincie heen. Daar waren geloof ik 35 Friese verhalen ook bij. Van 35 Friese schrijvers. Ja, superbelangrijk. Superbelangrijk. En we werken ook nu aan een heel mooi project Tietmachine, waarin nieuwe freestylige pop wordt geproduceerd. Maar heel erg verteld vanuit de geschiedenis. Dus een beetje de wat meer ongehoorde historische verhalen van de provincie. Dus nee, dat is wel heel belangrijk. We gaan weer naar muziek daar. Begin hij een concert in het rand van de Nobelprijs. Oh ja, die had ik meegenomen. Ja, en de zei het wel echt beslist die in een live-opname jaren. Ja. En dat prima, daar ben wij voor. Emil Matluti. Ja, ik durf het ook niet beter uit te spreken dan jij. Dan let mij dan maar Het is- verlulst in. Kelmti Horra. Ja, zal ik wat over zeggen? Ja. Doe die Het is een inhoud. Tunesische zangeres. De titel van het nummer is Mijn stem zal vrij zijn. Ik was in oktober in Tunis voor een festival. En ik zat in een prachtige oude theaterzaal. En ik ging daar meerdere voorstellingen bekijken. En zij was het openingsconcert. En ik had me overal in verdiept, behalve in het openingsconcert. Want ik dacht, dat zie ik wel even. En dan ga ik daarna al die voorstellingen bekijken. Of er nog wat tussen zit voor Friesland. En ik was daar met mijn collega Jonathan Offerijns. En zij ging zingen, Willem. Nou, er gebeurde wat. Ik wist niet wat ik meemaakte. Daarom moest dit ook een live-opname zijn. Zij ging zingen. Er zaten alleen maar jonge mensen in het theater. Het werd muisstil. En iedereen zong het mee. En in het midden zit ook een stuk waarin de muziek even wegvalt. En de zaal het kan overnemen. Dat gebeurde daar ook. Ik had kippenvel tot aan het plafond. Ik dacht, waar gaat dit over? Op de achtergrond in Tunis had ze videobeelden van allemaal protesten uit Iran op dit moment. Hè, al die de zwaaiende hoofddoekjes, zeg maar. En toen dacht ik, wow, dit is knetterpolitiek. Nou, het liedje heet Mijn stem zal vrij zijn. En wat later bleek was dat zij eigenlijk een beetje de stem van een generatie is. In 2010 en 2011 ontstond die Arabische revolutie in Noord-Afrika. En die ontstond in Tunis. Op de stoepen van het theater waar ik op dat moment zat. En dat ontstond omdat er was een heel arme groenteboer die had zichzelf in de brand gestoken. Omdat de politie weer eens zijn kar had afgepakt. En daardoor ontstond er een soort rechtvaardigheidsprotest. En uiteindelijk werd het regime ook omver gegooid. Hele heftige protesten, echt knetterharde ME. En vanuit daar ontstond die hele Arabische lente in Noord-Afrika. En in het heetst van de strijd, toen er heel hard werd geprotesteerd in Tunis, heeft deze zangeres is op de trappen van het theater gaan staan met een kaarsje in haar hand en heeft dit liedje gezongen. En dat is een enorme hit en een soort van alternatief volkslied geworden. En dan, zij woont inmiddels in New York. En zij was voor het eerst in 5 jaar weer eens terug in Tunis. En dus het openingsconcert. Dus je moet je altijd inlezen in het openingsconcert, heb ik geleerd. En zong dit nummer. En het was ongelooflijk bijzonder. Dus ik dacht, ja, dit wil ik graag laten horen. Over hoe belangrijk het ook is om naar dit soort muziek te luisteren. En hoe belangrijk dit soort kunstenaars en muzikanten zijn. أنا أحرار ما يخافوش أنا أسرار ما يموتوش أنا صوت المرثوش أنا وسط الفوضى معنا أنا حق المظلومين يفكوا فيه ناس كلها
County Horror. We horen My Word is Free. Wat opviert bij de Nobelprijsuitreiking van 2015. County Horror. Stip het lesje van mijn gast van jou, Sjoerd Botsma. Creative Director van Arcadia. En dit is Piekenvel. Had het verhaal direct alleen beschetst. Ongelooflijk hoe muziek dan ineens wel een lading krijgt. Hè? Een extra lading. Ja, dat is... en hoe belangrijk dus dat ook is voor... hoe we voelen over wat van belang is. Ja, het is echt de stem van de generatie daar. Echt prachtig. Heel mooi. En het theater vol met jonge mensen. Die daar allemaal aan werken en mee bezig zijn. En bang zijn dat hun democratie onder druk staat. Nou ja, Tunesië is in dat opzicht een heel duidelijk voorbeeld van... Er is een revolutie geweest. Ja. Nog steeds alles weer te wankelen in. Ja, ze zijn 4 of 5 presidenten verder. Er is iemand via Facebook eigenlijk verkozen tot president. Iemand zonder partij. Echt een populist. Allerlei referenda zijn er geweest die alweer alle vrijheden inperken. En daar wordt echt best wel tegen geprotesteerd en gevochten, zeg maar. Dus ja, het is niet vanzelfsprekend, die vrijheid. Nee. En het confronteert je mooi met een soort rare werkelijkheid van... Je houdt het gevoel van, nou is de democratie. Dat willen die mensen. Nou is clear. Ja, nee. Dat is niet zo. Dat moet je onderhouden. Ja. Dat moet je onderhouden. En dat is denk ik de les van heel veel dit soort landen. Het was het dus constant onderhouden. Hè? Ja, maar dat geldt ook voor onszelf. Hè? Wij moeten het ook onderhouden. Als je iets niet onderhoudt, als je iets onderhoudsvrij maakt... want we zien allemaal mooie onderhoudsvrije wijken ontstaan... ook rondom Leeuwarden en in Friesland... dan is het ook liefdeloos. En geven mensen er ook niet om. Dus dat is niet goed. Je moet met elkaar die democratie onderhouden. En dat betekent voor ons... Kijk, er is bijvoorbeeld enorm bezuinigd op kunst en cultuur altijd. Nou, samen dingen maken. Zingen in een koor of meehelpen als vrijwilliger aan een festival. Dat is elkaar ontmoeten. Dat is een samenleving zijn. Dat is onderhoud van je democratie. Dat moet je blijven doen. Als je allemaal denkt dat is niet... financieel nuttig of niet, niet nodig voor de economie, ja, dan maak je een hele grote fout. Dan heb je een liefdeloze samenleving. Hoe is het in dat opzicht Jetro Nederland in? Hè? Dan? Met welk idee, met welk beeld? Ja, dat we ga ik oppassen? Ja, vind ik wel. Ik vind ook dat wij op moeten passen, ja. Ja, absoluut. We zijn ook hard bezig om een onderhoudsvrije samenleving te worden. Nou, dat is een foute boel. Dat geven we niet meer om elkaar. Plastic, koord. Ja, we moeten precies. En dat is niet goed. En daarom geloof ik heel erg in festivals, in kunstprojecten. Zet je tv uit en ga die Hollywoodfilms samen met elkaar op straat maken. Maak een Ipe spul, zing in een koor. Ga wat doen met elkaar. Leer elkaar kennen. Luister naar elkaar. Weet je wel? Letterlijk samen zingen is ook samen in dezelfde toonsoort komen. Het is heel belangrijk. Zit in dat opzicht er nog verschil tussen een plattelandsprovincie wat Friesland is... En ik heb de Grange of Drenthe nemen, ja, dat gaat even net om. En bijvoorbeeld toch het gruttere Ronestad. Ja, absoluut. Wij wonen echt op een van de beste plekken van de aarde. Er is hier denk ik veel meer Meerskip dan er in Amsterdam is. Daar gaat me even om. Ja. Natuurlijk vinden wij Friesland heel mooi. Maar ja. even dat culturele, dat menselijke, de verbinding. Dat is ons grootste kapitaal. Dat is dat we elkaar kennen en dingen samen doen. Daar moeten we echt als een tijger bovenop zitten. Geef je daar goed mee om nog in deze provincie, Vingst? Nou, ik vind wel dat we daar beter mee omgaan dan denk ik in de meeste provincies van Nederland. Ik denk ook dat het kan altijd zeker ook beter. Maar ik vind inderdaad wel dat we met bijvoorbeeld provinciebesturen en gemeentes die laten zien in hoe ze in kunst en cultuur ook investeren. Dat is natuurlijk mijn achtergrond. Dat ze echt keuzes maken voor die Meerskip, ja. En dat zie ik in andere provincies anders. Nee, ik vind echt wel dat we daar een voorbeeld in zijn. Want toen zit toen de productiekant, om het even te zeggen. Dus doe vrees wel eens een % van de gemeente en ja, de ook. provincie. Ja. Dus ik zit hier nu niet met een subsidiënt. Dat is niet mijn bedoeling. Maar... Nee, ik wil even naar de vraag van had het idee dat de laatste jaar juist makkelijker of moeilijker worden is om projecten rond te krijgen financieel? Dus hier is het alleen maar het bos. Net één vergunning neder, maar ja, een heel soort. Qua vergunning is het alleen maar moeilijker geworden. Ja, dat maar klopt. Dat is het juridische. Ja. Maar de wil. In Friesland is die groter geworden. Ja. Vind ik wel. En dat heeft ook nog steeds op genoeg hier. Ja, dat heeft ook te maken met die culturele haatstad. En wat dat gedaan heeft. En hoe iedereen gezien heeft hoe belangrijk het is dat de dingen samen met elkaar doen. En dat zien we ook bijvoorbeeld in sponsors als GroenLeven of Unive die ons sponsoren, zeg maar. Hoe die en Arriva, hoe die aangehaakt zijn
op ook culturele evenementen te stiepen. Dat is echt, dat is nu makkelijker dan 5 jaar geleden voor ons als organisatie. Dan denk ik, hey, dat is bijzonder. Ja, dat vind ik echt bijzonder. Ja. Ja, en dat heeft ook te maken met dat, denk ik, de boodschap van Arcadia wat helderder en concreter is dan dat die van Culturele Haatstedt was. En dat was toch een beetje laat 1000 bloemen bloeien en dan ontstaat er wat moois. Nou, uit die bloemen hebben we nu gezegd, deze plukken we en daar gaan we mee aan de slag. Het is wat duidelijker. Maar ook een samenleving die onder druk staat. Hè. Ik bedoel, de wereld is in 5 jaar tijd behoorlijk veranderd. Toch. Ja, en dat wordt overal gezien. Ja. Is dat ik merk het debat wat om dit soort projecten heen ontsteert? Dat het verhoort? Ja. Is wat vond je van de discussie rondom het bos? Ja, super. Dat was de bedoeling ook. Ja. Wij wilden het alle... net volle schelppartij meemaken. Of, nee, mooi hè? Ja. Nee, wat discussie. Ja. Maar ja, dat is wel bijzonder. Iedereen benauwd van, goh, get dit los op social media op de verkeerde manier. Ik bedoel, iedereen maakt zijn mening hebben. Ja. Maar kun je op verschillende manieren uitreden. Maar nou ja, weet je... Ik heb het gevoel dat het wel aardig ging. Dat ging heel goed. Een van de leuke Facebookgroepen is Je bent een Leeuwarder als... Nou, je kent hem vast. Heel veel mensen zullen hem kennen. Dik hout bij Vlagen. Precies. Daar wordt aardig losgegaan op van alles en nog wat er in de omgeving gebeurt. Een temperatuurmeter in steken. Daar kun je een hele goede temperatuurmeter in steken. En daar is heel stevig over het belang van groen in de stad gediscussieerd. Een heel groot deel vond het maar onzin en geldverkwisting. En de andere helft ging daarover in gesprek. Toen dacht ik, dit is precies wat we wilden doen. Ja, want het is net escaleerd, dat bedoel ik. Want anders wordt het... Op een gegeven moment, hoe je keek wel op horen te praten, maar dan lust het net niet meer. Hè? Maar... Nee, mensen hebben het echt omarmd. Ja. We luisteren nu dus nog een beetje naar elkaar hier. Dat vind ik ook belangrijk. Ja, dat is ook heel belangrijk. Dat je basisabot. Nou ja, je ziet bijvoorbeeld op Twitter en zo dat mensen niet eens meer luisteren, maar gewoon hun mening aan het fulmineren zijn. Dat ik denk, dit is. Weet je, ik ben natuurlijk een oude geschiedenisleraar. Tot en met de jaren 60 hadden we de tijd van een verzuiling. Hè? De socialistische zuil, de protestantse zuil. Precies. En die verzuiling is afgebroken. En het lijkt voor mijn gevoel een beetje alsof al die zuilen versplinterd zijn. En we zitten nu allemaal op het splintertje van onze eigen waarheid naar elkaar te gillen. Ja, dat is niet samenleven. Nee, er is geen groot idee meer. Hè? Dat ook. Iedereen had zijn eigen bubbel. Ja, iedereen heeft zijn eigen bubbel, inderdaad, zijn eigen waarheid. En zijn eigen gelijk. Ja. Nou, dat er geen groot idee meer is, dat is natuurlijk iets wat afgebroken is na de Tweede Wereldoorlog. Het einde van de grote ideeën. Maar ik denk dat we toch best wel met elkaar grote ideeën nodig hebben. Als je zonder groot idee, als je niet een verhaal hebt om in te geloven, waar handel je dan naar? Is kunst en cultuur daar essentieel in? Ja, denk ik wel. Want dat gaat over wat zijn de ideeën waar we in geloven. Of niet, hè? Mag ook. Welke ideeën stellen we in twijfel en welke ideeën willen we versterken? Hebben we er alles op een andere manier naar gekeken? En als we dan een minister-president hebben die zegt visie is een overbodige luxe, dan denk ik jij bent de overbodige luxe. Want dat gaat verkeerd. Ja. Als je niet een gezamenlijk verhaal hebt, dan doe je maar wat. Los zand. Ja. Punt. Ik dacht, kijk, Sjoerd Boosma voor president. Nee, alles behalve. Ga ik niet doen. Zo was ze heuger opwollen in ja, ik ben ook geen bestuurder, maar er is wel in een laag, de betingsten of bestuurd. Zo dan was deputaire worden, cultuur of minister, staatssecretaris? Nee, ik denk het niet. Nee. Ik zou dat zou ik ook niet zien als hogerop. Nee, ik heb net zozeer omdat het hiërarchisch is, maar dan is het u delen. Ja. Nog veel. Jongen, maar wat een hell of a job hebben die mensen. Echt hoor. Dat is echt, die belangen komen dan van alle... Nee, ik denk niet dat ik daar gelukkig van word. Nee, ik wil liever gewoon met kunstenaars werken en aan verhalen werken, mooie verhalen maken. In het midden, discussie, prikkelen, laat de bevolking maar komen, laat de keuzes komen, et cetera. Ja, vind ik veel mooier. Is echt veel mooier. Ja. Vind ik wel, ja. Dus geen grote beleidsstukken. Nee jongen, nee, maar dit is veel creatiever, dat is veel leuker. Ja. We hebben ook een beetje creativiteit nodig. Maar geen ambities in die richting? Nee. Mijn kunst is omgeven. Mijn muziek onderordenen. Precies. We hebben draaien. Nou, wat gaan we doen? Lana Del Rey? Het is heel lief van haar dat ze een mooie soundtrack heeft gemaakt. En toen dacht ik, die kiezen we uit. Ja. Maar het is ook een hele mooie plaat. En heel kort even, het nummer heet natuurlijk Arcadia. Ja. Maar zij vergelijkt haar lichaam met Arcadia. Of eigenlijk met Los Angeles. En het streven naar Arcadia. En dat is op een hele mooie manier gedaan. En helemaal aan het einde wordt hij ook een beetje kritisch. Want dan vraagt ze zich af of Amerika dat eigenlijk nog wel is. Mooi plaat. Een intrigerende dame. Ja, zeker. Dit is een dame die
net alleen de popmuziek maakt, maar het nadenkt. Ja, absoluut. En ik heb hem ook uitgekozen omdat mijn vrouw hem prachtig vindt. Maar vooral ook omdat ik dacht, ik luister er niet eens heel erg veel naar. Maar ik denk, ja, dit verwoordt het wel op een hele goede manier. Door Horst van weet ik om ergens heen te gaan. Soest er naar een concert van haar gaan? Ja, denk ik wel, ja. Ja, denk ik wel. Ja, absoluut wel. Ja, ik ben daar toch wel benieuwd naar. Ik denk dat dat heel goed is. Ja. Want ik denk dat zij wel bij een slagartiest die even verder gaan dan een popliedje had. Ja. Idee, hè? Ja, het is heel knap hoe ze op die randballen zit van kunst en pop. Het is heel broeierig. Ja, spannend. Ook op een erotische manier soms. Ja, het is goed gemaakt. Knap. Hanging out the Hilton Hotel window screaming, hey, baby, let's go. My chest, the Sierra Madre. My hips, every high and byway that you trace with your fingertips like a Toyota. Run your hands over me like a Land Rover. Prachtig nummer. Arcadia van Lana Del Rey. En hoe Arcadia sprutsen, de creatieve directeur zit nog steeds bij u aan tafel hier. Straks draaien we nog in plaats van een Friese Muttens. Zoals ik zei, kom ik nog wel eens achter naar muzikanten die je net kennen. Sjoerd Botsma. Ja, 2022 zit erop. Wat maar 23 voor die brengen? Nou, voor ons is Is het een beetje tussenfase of net? Want... Ja, wij werken nu naar 2025 toe. Dan komt de grote tweede editie van Arcadia. Maar in de tussentijd zullen we ook veel van ons laten horen. En veel nieuwe kunstwerken, cultuur helpen ontwikkelen. Dus we zullen niet onzichtbaar zijn. Nee, maar hoe is dat? Want toen wist natuurlijk wel wend om een festival wie elke jaar een horrorproject en dat ging hij constant terug. En nou zit er een behoorlijke tijd tussen. Ja. Vies dat kist hij mijn leven? Ja, dus, maar ja, ik vind het eigenlijk wel lekker. was er net heel ongeduldig van. Ja, dat ook. Maar, maar ik vind het ook wel lekker. Ja, ik vind het ook wel lekker. Want het geeft je. Het nadeel van elk jaar is dat het is ook een beetje kortademig. Maar dat je eens in de 3 jaar, dan kun je echt goed voorbereiden. Ja, dat vind ik ook wel mooi. En je krijgt echt de tijd, no? Ja. Nou ja, ook daar werken we natuurlijk weer hard voor. Het is nooit helemaal rond natuurlijk. Nee. Pardon. Maar het is wel een goede luxe, toch? Of net? ik vind dat altijd een luxe, ja. Als je eigenlijk eens een keer gewoon de tijd nemen kunnen. Dat is echt een luxe. Maar het is ook beter voor de kwaliteit. Ja. En als we dit elk jaar zouden doen, dat zou nergens op slaan. En voor onze project is het ook heel belangrijk dat we heel veel mensen mee laten doen. Nou, als je elk jaar een zwaar gerecht serveert, dan, als je een diner hebt van 6 hoofdgerechten, dat werkt niet. Er moet er even wat tijd tussen zitten. Even loslaten, een nieuw verhaal gaan vertellen en daar weer enthousiasme op krijgen. Mensen mee laten doen, daar ook zelf over na laten denken en met eigen voorstellen laten komen. Daar moet een beetje ruimte tussen zitten. En die rol, dit is voorlopig alleen de rol is die stuk Haworst. Ja. Artistiek directeur Arcadia. Ja. Had je er nog een protocol bij omheen of is dit het wel? Voor mij is dit het. Ik heb af en toe doe ik er wat kleine klusjes bij, maar dan eigenlijk alleen buiten Nederland. Dus ik geef wel eens wat advies. Er zijn natuurlijk in heel Europa allerlei grote culturele evenementen. En ik vind het leuk om af en toe om daarover te adviseren. Dat doe ik ook. Vind ik leuk om te doen. Het leuke is, je komt nog eens ergens. Ook juist op plekken waar je niet verwacht te komen. Ik doe het bijvoorbeeld nu in Boede. Dat ligt net boven de Poolcirkel in Noorwegen. Daar worden ze in 2024 worden ze daar culturele hoofdstad van Europa. Nou, dan zit ik in een soort van artistieke commissie om te helpen om wat beslissingen te nemen. Dat is heel leuk om te doen, omdat je namelijk helemaal daar dan die regionale infrastructuur in komt, zeg maar. En dat ook helemaal leert begrijpen. Dat spiegelt ook heel mooi naar wat wij hier doen. Dus ik leer er ook heel veel van. En af en toe kun je nog eens een keer Friese kunstenaars meenemen. Ook heel belangrijk. Ja, nou ja, leuke reisjes toch? Dat ook. Ja. Dat is nooit wat mis mij. Ja. Nou, de hartstikke zijn er voorlopig dit. Ja. Jossie zal nog wel eens hoe de grens gaan. Ik bedoel, daar even nog die CV, Friesland, het grootste deel. Ja. Was het net als uit? Want het is wel iets wereldje dit, hè? Klopt. Ons ken ons. Ja. Dat zou best wel eens kunnen gebeuren, ja. Nee, ik hoef niks concreets. Nee, maar dat zou heel goed kunnen gebeuren. Ja, nee, ik denk niet dat ik dit nog 20 jaar doe. Nee, dat kun je of 10. voorstellen. Ja, maar zeker mij alles wat dingen haast. Ja, en dan ja, het klopt. En dan is het ook mooi om weer eens even verder te kijken. En dat kan ook in het leven. Dat is ook een luxe. Ja. Ik ben ook 8 jaar leraar geweest.
Ja, nu doe ik dit weer heel lang. Ja, Ik denk dat misschien ga ik wel weer eens een keer heel wat anders doen. Want Zou welk goed dorp kunnen. komt er wel? Ik ben grotendeels opgegroeid in Gautum. Gouten. En toen ook op mijn 9e weer verhuisd naar Drenthe, in Norg. En toen ben ik hier gaan studeren in Leeuwarden weer. Ja. Terug, toch? Ja, terug. Ja. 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 Ehm, Het was een heel mooi klein dorpje in de jaren 80. ja. Ja, echt. Het is nog steeds leuk, maar het was toen een Ja, heel maar mooi klein je dorpje. is natuurlijk wel Ja. opgeslokt door de Grote Ster. Ja, absoluut. Ja. Het hinkt wat op 12 dagen. Denk ik. Ja. Ik herinner me de hond wel eens terug. Ik denk, ja, het is nog dwarp, het is Ja, extern. het is een beetje allebei, hè? Ja, ja. Doe wel eens midden in de stad. Ja. Is er stadsmees in dat opzicht? Ehm, De dynamiek van de stad, nee? Ja, vind ik leuk. Maar we hebben daar een hele mooie discussie over gevoerd thuis. Toen wij gingen wonen waar we nu wonen 2 jaar geleden. Ik had ook best wel graag op het dorp willen wonen. Ja, liefst dwarp. Ja, absoluut. Ruimte om je heen. Pik Heerlijk. rijden. Ja, ik vond dat vroeger als kind ook heel mooi. Hè? Slootjes springen. Ja. Prachtig. Ja. Maar ik vind dit ook heerlijk, want het is natuurlijk heel praktisch. Nou ja, en Leeuwarden is... We horen dynamiek als Amsterdam. In dat opzicht is Leeuwarden natuurlijk geen grote stad. Nee. Maar het is een heel mooie, behapbare stad. Ja, absoluut. Van alles wat. En je kent iedereen. En met mooie cultuur, de komende jaren. Zeker. Ja, Dat belooft toch wel, hè? bij absoluut. Ja, de- bij deze. Ja. Behalve die derde. Ik leed die haast gaan. Maar eerst maar even naar... ik zei het al even, een muzikant die ik net koer. Maar daar komt toe mee, jongen. Dus bedankt voor de tip. Het is hele sfeervolle muziek. Andert Tiesma. Ja. Wat weten we van hem? Dus net zo volle. Ik weet dat hij huisarts is. En ik weet, ja, zie. En dat is volgens mij. En hij heeft als bassist volgens mij in heel veel Nederlandse bands gespeeld. En ook met grotere artiesten in Nederland gespeeld. Altijd avontuurlijke muziek gemaakt ook. En ik ontdekte dit ook, want ik werd gevraagd om voor de 3 voor 12 Friese Song van het jaar een top 10 aan te leveren. Dus ik mocht door 79 tracks luisteren, wat echt te gek was. Doe dat, mensen. Het is een hele mooie lijst. Je bent echt onder de indruk van wat voor moois er allemaal in Friesland wordt gemaakt. Is die ergens te vinden op Spotify? Ja, hij staat gewoon op Spotify. En op de 3 voor 12 website kun je vast een link vinden. De longlist. De longlist. Ja, maar dat is eigenlijk heel leuk om te doen. Zet hem lekker op shuffle, want dan kom je door het hele Friese poplandschap. En deze parel ontdekte ik daar ook in. Ik hou ook heel erg van klassieke muziek. Ik hou ook enorm van Teringherrie. Ik twijfelde nog, neem ik Teringherrie mee uit Drachten, Northern Tongues, of neem ik dit mee? Ik heb dit meegenomen. Ja, nou, de Dacht, best de hè? herrie is Oh, ook heel goed. welkom hier. Maar, Ik dacht, het is wel lekker ook als het 's nachts wordt uitgezonden om hiermee te eindigen. En hij heeft een heel mooie neoclassiek, noem je het, neoclassieke plaat gemaakt. Pianomuziek, een beetje in de stijl van Niels Vraam, als mensen dat kennen. Wat ook een hele mooie tip is. ja, dat Duitse pianist. minimalistisch ongeveer. Ja, een beetje minimalistische pianomuziek. Ja. Het is echt prachtig. Maar in Friesland heb je ook kunstenaars die in deze hoek zitten. Bijvoorbeeld iemand als Sietse Pruiksma is ook iemand die graag met dit soort muzikanten werkt. Maar dit is Andert. En het is een heerlijk, mooi, wegdromerig pianoliedje. Dank u wel. Graag gedaan.